Het is 4 uur, dit is het Frieske Nijs. Goedemiddag. De stakers bij tabaksfabriek Imperial Tobacco op Jouwer willen haar actie morgen terugzetten. De directie beziekt het nou om aan kwad pleit de staking te brekken. De oorzaak van de staking is een conflict door de nieuwe CAO. Door een oude compensatieregel zou de loonsverbetering net hielden voor een groep van 60 werknemers. De meeste van haar 240 collega's binnen solidair en het werk no deadline. Voor onbepaalde tijd onder jochter oors beslist. Nevens de directie van Imperial Tobacco maakt de staking geen goede indruk op het memberconcern in Amerika, maar mogelijke gevolgen voor het Frieske bedrijf. We hebben met elkaar een heel goed verhaal neergezet door hier te laten zien wat we kunnen. Daarom is ook die investering, en daar zitten we nog middenin, van 42,5 miljoen. Maar we hebben nu wel een flinke deuk opgelopen door dit hele verhaal. En dat is nooit goed, ook niet binnen Imperial. De Frieske brandwacht wordt de laatste weken plegen terug de ene naar de oren natuurbrand. De bestrijding is dreig en de helpverleners kunnen nog een soort leren over wat ze in zo'n situatie krijgt dwaamatten. Het zit wel in de basis brandweeropleiding, dat is vrij sumier. Echt natuurbrandbestrijding is gewoon specialistisch. En wat je gewoon ziet is bij natuurbranden, het is gewoon improviseren. Elke natuurbrand is anders. Onze brandweervoertuigen zijn niet geschikt eigenlijk voor natuurbranden. We hebben enerzijds weinig water mee, anderzijds de auto's zitten zomaar vast. Dit weekend wie het nog rekken in de Westerreen, de Veenhoop en wat worden. De Frieske brandwacht is vanwege de droogte en een serie natuurbranden extra alert. Evacuatieplan van recreatieterrein en wetterwindplakken worden als preventieve maatregels nog eens nasjoen om zo goed te wezen op een eventuele brand. Garnalenfiskers hebben een bezitte van staatssecretaris Bleker ongrepen om te vreden voor haar situatie. De prijs van garnalen is op het stuit zo leeg dat er neer te vertjenje valt. En daarom varen de fiskers al een paar weken net uit. Zo hoop je op stiepen uit Den Haag. De staatssecretaris die varen nu lis in het Kazemattenmuseum op Kwarnwetterszoon wezen moest, wil likwijls eerst het rapport van de commissie Heikoop afwachten. Dit toekomstplan voor de garnalensector komt in juni. De politie waarschuwt voor containerbrandjes die haar de laatste tijd opvallend vaak voordoggen. Ze hebben de brand in containers in Ljouwert, Snits en het Jereveen. Op een tal plakken sloeg het 4 uur naar Skuttingen. Op het Jereveen moesten bewoners zelfs wekt worden tot de boorlje. De politie riet mensen onder de container net de betiet en zeker net de jongens van het leger onder dik te zetten. In Haars is vanmiddag de voorsteven van het expeditieschip de Willem Barents plaatst. Het schip is een replica van het exemplaar dat de schilger ontdekkingsreiziger in de 16e eeuw een mislere poging die India via de noordelijke route te bereiken. Het schip wordt in Haars bouwt. Later deze week wil ik de achtersteven onder de kielbalken bevestigen. Zo is de bedoeling. Bewoners van de Griene Diek in Haarlem hebben haar nocht van het landbouwverkeer in de stritten. Het levert levensgevaarlijke situaties op. En daarom hebben ze haar auto's zigzag geparkeerd, zodat trekkers er net met deel kennen. Levensgevaarlijk. We spoelen hier vaak met de bal of met de trekkers en mag je hard vasthouden. Ik jou die mensen niet gerust gelijk. Want wij passen moois materiaal net tussen Lietserbeen en fietsen. En dat spul, dat ken helemaal net. Wij jaren daar op die dik. Buurtbewoners en leerbedrijven vinden dat het landbouwverkeer op een 80 kilometer dik rijden moet. Maar dat mag nog net. De provincie wil ik wel, maar pas als de nieuwe rotonde er is. En dat is nu elke dag pas in 2012. Marianne Cameron is de nieuwe Miss Friesland. Na een spannende finale kon de Jereveense dit weekend het kroontje op haar hollen zetten. Marianne is de eerste Miss Friesland sinds 2008. In de spannende finale wordt ze wel het uiterlijk als de inhoud van de dames keurt. Waarom ik de ideale Miss Friesland ben, is omdat ik doe niet alleen mee voor mezelf, maar ook voor anderen. Ik zou graag de achterstandspositie van kinderen willen verbeteren in Friesland. Op 2 juli verzint het Marianne Friesland in de nationale finale. Het waren er nog. Joen en vannacht is het droog, bij kans op mist en een temperatuur van 10,5 graden. Morgen een protte bewolking, kans op een paar buien. De zon komt er letter bij en het wordt tussen de 19 en 23 graden. De noordwestenwind is dan zwak ontmatig. En dat zag je deze kwartierjoert, dadelijk hier Heer en Boppenslag. En ik meld me maar meer Friesnijs, Aasters om 6 uur.